Het is zondag en vandaag ben ik jarig. Ik wacht maar tot ik naar beneden mag gaan. Want in de vakantie ligt papa tot in de middag in bed. Als je papier eerst in de wc legt, dan klinkt je plas niet zo hard. Ik mag niet doorspoelen als papa nog slaapt. Blijf maar op je kamer, jongen. Ik roep je wel als ik klaar ben. Papa doucht altijd zo lang. Schoonke worden kost tijd, zegt hij altijd. Na papa moet ik altijd onder de douche en moet me heel goed wassen. Alle viezigheid moet eraf. Ik ben niet boos. Ik ben niet boos. Ik ben verdrietig. Teleurgesteld. Papa, ik heb gisteren de keuken nog schoongemaakt. En de plinten plakt nog overal de groene zeep. En het ruikt niet genoeg naar bleek, Jonne. Ja, maar ik had de ramen opengezet omdat mijn oog zo begon te tranen. Grote meisjes huilen niet. Ik weet soms niet wat ik met jou aan moet. Nu gaat papa zeker mijn verjaardagscadeautje pakken uit de kast. Daar heeft hij het natuurlijk verstopt. Kijk, hier was ik nog gelukkig. Oh ja.
als jij in die tijd niet zo vervelend was geweest, dan was je moeder nooit weggegaan. Zoals de liefde van mijn leven. En sinds ze er niet meer is, moet ik alles alleen doen. Weet je hoe moeilijk dat is? Ik geef toch geen antwoord. Als ik stil ben, zeg je ook niks verkeerd. Voor jou even geen feestje, jonge dame. Ja, maar ik had gevraagd of ik mocht trakteren omdat ik in de vakantiejarig ben. Voor die tijd kun je al dood zijn. Vakantie, jongen. In de vakantie, dan moeten we alles schoonmaken. In de keuken hangt een schema. Daar zet je een kruisje achter alles wat je elke dag gedaan hebt. Dat deed je moeder ook altijd. En op zondag, dan ben je boven op je kamer. Jonne, dat is namelijk mijn rustdag. Hier, je tas. Ik heb een brede gevonden. Papa, morgen is de vakantie bij en we moeten nog tractaties kopen. Ook voor de meesters en juf hoor. Want iedereen koopt altijd koekjes. Maar ik wil chocolades uitdelen. En de klas rond. Je bent brutaal, jongen. Je had het me kunnen vragen, maar nu ben je niet meer jarig. Dus, nee, geen tractatie. Verdom, dan blijft je rotvakantie eindelijk afgelopen is. Maar papa... Ik word altijd overgeslagen als de rest trakteert. Omdat ik nooit trakteer. Dag mooi vlindertje. Als je een vlinder bent, kun je gaan wanneer je wilt. Wanneer weet een vlinder eigenlijk dat hij kan vliegen?